Mami, Wat wil Rebecca? kan ik samen met Vera en mijn boete toe gaan alsjeblieft? Wanneer ga je? Nou, mami. Zijn we nou dadelijk? Ja, mami. Oh, zo kort kennisgeving, joh. En dan wanneer kom je terug? En wie gaan allemaal samen? Net aan Vera en mijn boete. Nee, jullie drie. Ja. Oké. Maar moet niet laat komen, ze van Vera, ze weet. Ik lijk jij laat is te komen. Ja, mami. Ga niet je dag, zie je zon, gaan ze je hoed op. Nee, dan kijk achter je. Dank je, mami. Oké. Kom binnen. Hallo. Auntie Vera, hoe gaat het? Het is baie goed, dankie man. Hoe gaan het met jou? Baie goed man, mag ik klaar? Ja, Hoor jullie gaan een beetje uit? Ja. Ik heb dit niet gevraagd man. Ja. Dankie man, dat je toestemming gegeven. Ja, maar het is zo warm ook en ik samen is klaar. Die kinderen is moe gedunk. Nee, zo is nice van jullie om te beslikken maar uit te Ik is blij. En ons is ons maar niet. Ja, want ik denk die arme kind is moest maar net hier in die huis in verstaan. Ja. So jy moes maar saam gaan en net boete daarom nog geselskap. Ja, nee, ik is blij weer uit. Die man jullie met nog niet hoor. Oké. Ah, ze wees. Nee, sorry. Kijk. Waar sy Clarissa gaan so lank kyk? Nee, sorry hoor. Ja, oké mensen. Dankie man. Ik ben het dag. Ons gaan definitief. En ek gaan swem vandag. Oh, bye. Oké dan hoor. Aan Vera. Ja, ze raakt groot. Ja, tegen sy beter as die boude. Alle groei zo vinnig. En ze is zo. Ja, sy is so bly sy saamgekom. Ze zit met 4 sevens geslagen. Ja, Wauw. ja, sy het nog gesê vanoggend. Ja, maar als we nog van een en niet. Zo is het nog. Dat is dus doen. Maar ik moet zelf lekker gaan mixen. Nice trouwens. Af. Wat? Ik heb nog. Nee man, sy dan nou aan. Wat Sy jy was nou aan. nie saam nie? Ze was als ze daarin terug. Ja. Gaan kyk. Ooh, wat is Keren Ja, man. Ja. Ja, Jare, hoe gaan die vir die kind se ma sê? Hy bring my mooi na sy toe. Die kind is nou hier so. Nee mensen, nee mensen. Ze hebben het al gezien met ma. Vera? Masha, gaan iets gebeur en dit Wat? sê nie, Masha. Wat Vera? Wat het gebeur? Masha, Clarissa en die vader in haar huis kom en sy verdrink. Hoe Vera, Vera, nee. Nee Vera, my